Vlindernacht Nicolas van Palland. Beer verzamelde vlinders. Dat deed hij al sinds hij een klein beertje was. Nu was hij oud, en hij had er dan ook een heleboel. En niet alleen koolwitjes, citroenvlinders en zo, maar ook bijvoorbeeld nachtpauwogen, hermelijnvlinders en oleanderpijlstaarten. De zeldzaamste soorten hadden namen die wel zo lang waren als het pad dat van zijn huis naar de rivier liep. Beer ging nog vaak op vlinderjacht. Als hij dan moe maar tevreden thuis kwam, kon hij uren naar zijn vlinders zitten kijken. Wat een prachtige kleuren hadden ze toch. Op een mooie zomeravond lag Beer te dommelen in zijn tuinstoel, toen hij wat aan zijn tenen voelde kriebelen. Hij deed zijn ogen open en zag een vlinder op zijn grote teen zitten. Het was een schitterende blauwe nachtvlinder, de allermooiste die hij ooit had gezien. De vlinder wuifde naar hem met zijn lange, fluwelige voelsprieten. Toen fladderde hij traag weg in de richting van het bos. Op slag was Beer klaar wakker. Hij stormde naar binnen om zijn net te halen. Ongelooflijk. Een nieuwe soort. Volkomen onbekend. En ik heb hem ontdekt. Wild zwaaiend met zijn net rende hij achter de vlinder aan. Haas zat voor zijn huis van de mooie avond te genieten, toen Beer voorbij kwam stuiven. Wat heeft die suffe oude beer opeens? Vroeg hij zich af. Nieuwsgierig huppelde hij achter Beer aan. Hé daar, Beer, wacht eens even. Wat is er aan de hand? Daar, hijgde Beer. Een discopertussersus brunus. Een WT, vroeg Haas verbaasd. Voelt u zich wel goed? Zou u niet liever bij mij thuis een lekker kopje paardenbloemthee komen drinken? Niks paardenbloemthee, brulde Beer. Die vlinder is voor mij. Uit de weg. Hij deed een uitval met zijn net, maar miste. Eigenwijze snotneus, mompelde hij. De blauwe nachtvlinder fladderde verder, de heuvel op, met Beer puffend en blazend achter zich aan. Op de top van de heuvel verdween de vlinder tussen de knoestige takken van de oude olm. Oude olm, hijgde Beer, ik moet die vlinder hebben. Laat me met rust, ruiste de olm. Het is een nieuwe soort, riep Beer. Ik moet er achteraan. Zachtjes, kreunde de olm. Goed dan. Maar rustig, alsjeblieft. En Beer klom naar boven. Eigenwijze snotneus, mopperde de oude olm. Hij was wel 100 jaar ouder dan Beer. Hoger en hoger klom Beer. Ten slotte stond hij op het puntje van zijn tenen op het allerhoogste, allerdunste takje van de boom. Maar de vlinder vloog nog hoger. Op dat moment dreef er een wolkje voorbij. Aha, riep Beer. Hij nam een grote sprong en klauterde erop. Het was een zacht, wit wolkje, dat donzig aanvoelde onder zijn poten. Wat loopt dat heerlijk, dacht Beer. Hij begon te huppelen van plezier. Vrolijk draafde hij achter de blauwe nachtvlinder aan, die voor hem uit bleef dansen. Hij voelde zich weer een jonge beer. Oei, wat ben ik hoog, lachte hij. Hij ging op zijn knieën liggen om over de rand van het wolkje te kijken. Hallo daar beneden. Zie je me, haas? Verder ging hij, hoger en hoger, van de ene suikerspinwolk op de andere, tot het topje van de allerhoogste wolk. Maar de vlinder vloog en geen hoger. Ik geef bed niet op, riep Beer. Hij haakte zijn vlindernet vast aan de laagste berg op de maan en klauterde langs de steel naar boven. Daar rende hij al over de grote vlakte van de Lnan, door diepe kraters, over grillige rotsen, met lange, L1-ogen sprongen, zo licht als een veertje. Maar Beer was één ding vergelen. Iets L1 heel belangrijks, eens per maand verdwijnt de maan. Spoedig was er nog maar een halve maan over, toen en geen minder, en plotseling stond Beer op het topje van een heel smal maansikkeltje. En weer vloog de vlinder hoger. Beer nam een allerlaatste reuzensprong. Mis. Zoef. Daar suisde hij door de wolken, krak. Daar viel hij door de takken van de bomen, en bom. Daar landde hij in zijn eigen tuinstoel. Verdikkie, zei hij teleurgesteld. Hij krabbelde overeind en hobbelde naar binnen om zijn vlinders te gaan bekijken. Maar ach, hij vond er niets meer aan.
Wat waren ze saai en flits, zo heel anders dan zijn schitterende blauwe nachtvlinder. Nadenkend krabde hij zijn neus. Maar natuurlijk DT is het. Dat ik dat niet eerder heb gezien. Het is hier veel te donker en stoffig. Mijn vlinders horen buiten, in de zon. Dan zijn ze net zo mooi als mijn blauwe nachtvlinder. Weet je wat? Ik laat ze allemaal vrij. Daar vlogen ze weg over de rivier, een lange, kleurige stroom vlinders, fladderend en buitelend. Met een tevreden gevoel keek Beer ze na. Toen draaide hij zich om en wandelde naar huis. Plotseling kwam Haas op hem afrennen. Buiten adem riep hij, een vlinder. Kom gauw. Daar ginder. Heel groot. Prachtig blauw. Beer snoof. Flauwekul, zei hij. Hè? Haas keek hem aan met open mond vlinders verzamelen, dat is iets voor mensen die niets beters te doen hebben, zei Beer. De iets met je leven, jongeman. Maar... Eigenwijze snotneus, gromde Beer. Toen zweeg hij. Het was toch wel heel leuk geweest om op vlinderjacht te gaan. Ook al kon het hem niet schelen of hij iets ving of niet. Joepie. Waar is mijn vlindernet? En zo kun je, als de maan schijnt, tenminste, weer nog steeds over de witte wolkenbergen zien huppelen, achter de prachtigste vlinders aan.